Begin vorige eeuw werd veel heide in Westerwolde geschikt gemaakt voor landbouw. Dit stukje bleef bewaard. Wat een lawaai, hè? Ja, die slapen hier op de vennen. Ja? En die gaan nu richting de stoppelvelden om te eten. Die zijn net wakker? Die zijn net wakker geworden. Ja. Hier, kijk, mooi. Mooi. Ik heb afgelopen jaar de broedvogels hier geteld. Het is een heel rijk gebied. Dus ook omdat we hier hei hebben, nou, dat is in Groningen sowieso natuurlijk zeldzaam. Maar ook het oude cultuurlandschap, dat ligt er vlakbij. Het is heel compleet en dat zie je ook terug in die vogelbevolking. En dat komt omdat het inderdaad maar een klein landschap is met Het is heel klein, veel randjes eromheen. heel veel randjes. Het ligt allemaal vlak bij elkaar, dus het is niet groot. Zo'n vogel die hoeft niet eerst honderden meters te vliegen voor die voedselkanaal. Nee, die vliegt 20 meter en dan is daar het beekdal al of de graslanden die net wat voedselrijker zijn. Met de ontginningsperiode zijn daar dus de landbouwgronden wat grootschaliger ontgonnen. Ja. En die waren te nat, dus dat water moet je kwijt. Ja. Dus er is een afwateringssloot gegraven vanaf die landbouwgrond dwars door de hei. Om dus af te wateren op de Ruiten A. En die oude sloot, dat is dit. En dit was een rechte streep die er doorheen kwam. Ja. En die trok ook het water natuurlijk naar de sloot toe en die voerde het af. Dus die heide, die verdroogde. Door het dempen van de sloot krijgen typische heidesoorten weer een kans. Zoals veenmos. Dus omdat het natter is Ja. en langer nat blijft, kan dus dat veenmos groeien. Nou, hier bijvoorbeeld. Ja. Dus uiteindelijk, als je heel veel geduld hebt, dan kan dit ook weer een hoogveenvegetatie worden. En dan houdt het zichzelf min of meer in stand. Dus dan is die sponswerking van het veen zelf kan herstellen. Even verderop ligt zo'n stukje hersteld hoogveen. Vanaf daar gewoon hier langs en dan de bosbrand. Dit is een heel bijzonder ven, dus echt een levend stukje hoogveen. Dus hier groeit echt het veen nog aan. Prachtig, een heel dik pakket levend veenmos, wat allemaal maar door blijft groeien. En hier inmiddels, ik denk een paar meter dik is, dus of een meter of 2. Om het hoogveen te beschermen worden alle boompjes door vrijwilligers verwijderd. Er waaien allemaal dennenzaden en berkenzaden vanuit de omgeving hierin. En als het te droog is, dan kan het dus makkelijker kiemen. En daardoor groeien die boompjes. Dus eigenlijk moet het nog natter zijn en nog wat zuurder. Nou, dan gaan die boompjes die kunnen niet kiemen en die komen ook niet van de grond aan. Dus het is eigenlijk te klein en te kwetsbaar om het helemaal aan het lot over te laten. Die boompjes die onttrekken ook heel veel water uit het hoogveen, zodat het nog weer sneller kan verdrogen. En het moet juist heel nat blijven. Dus dit moet verzadigd zijn met water. Kijk, zo is, nou ja, als je lang blijft staan, dan zak je vanzelf in het water weer weg, hè?